Varkens zijn slim, speels en nieuwsgierig. Een simpel hok, dat is eigenlijk niets voor ze. Ze hebben meer leefruimte nodig. Daarom onderzoekt het Varkens Innovatiecentrum van Wageningen University and Research wat een zogenoemde plateaustal met varkens doet. Dat is een soort hoogslaper, net als in een kinderkamer. Zo wordt er veel meer ruimte in de stal benut. De achterliggende gedachte van dit project is dat wij als varkenssector op zoek zijn hoe kunnen we het welzijn van de dieren verbeteren door een grotere leefomgeving te geven, dus de ruimte waar ze zich in kunnen bewegen. En hoe kunnen we meer variatie in het hok aanbrengen? Varkens zijn hele nieuwsgierige en speelse dieren. Ze vroeten, ze bijten, ze kauwen. De beste manier om te onderzoeken hoe varkens zich bewegen in de plateaustal is kijken. De varkens zijn met videocamera's gevolgd. Ik loop ook soms gewoon een uurtje door die stal of een half uurtje en dan kijk ik naar de varkens. En door te kijken leer je heel erg veel. Hoe moet die trap uitgevoerd zijn? Hè? Als die trap te steil is, het zijn geen geitenvarkens. Hè? Het blijven varkens, dus die trap mag niet te steil zijn. Zelfs voor een ervaren onderzoeker als Anita is het onderzoek een eye-opener. Wat wij zagen op die beelden is ook, het gemiddelde varken bestaat niet. Er zijn, hè, net als mensen, de gemiddelde mens bestaat niet. Jij bent anders als ik. Jij slaapt misschien met een dikke deken, ik met een hele dunne deken in bed. Precies hetzelfde bij die varkens. Hebben ze een keer ruzie, dan gaat er eentje naar boven, eentje blijft beneden. En dan kunnen ze even uit elkaars blikveld, totdat de ruzie weer wat bijgelegd is. En dan gaan ze weer naar beneden. Je leert nog heel veel van de varkens. Varkens zijn zo'n leuke speelse dieren en ook hè, nieuwsgierige dieren. Daar kunnen we heel veel van leren om zowel het voor het dierenwelzijn te verbeteren als ook de diergezondheid en economisch rendement van de varkens te halen. Dierenwelzijn staat hoog op de maatschappelijke agenda. Veel varkenshouders zoeken daarom naar andere wegen voor hun bedrijfsvoering. Varkenshouders die willen produceren bijvoorbeeld voor één ster, die moeten meer leefoppervlak aan het varken geven. Dan heb je 2-3 keuzes. Of je gaat minder varkens houden in die stal, of je gaat bijbouwen, of je gaat een plateau inbouwen. En die derde optie is heel aantrekkelijk voor varkenshouders. Want we bouwen een stal, die is 3 meter hoog. En we benutten eigenlijk alleen maar de onderste 50 centimeter waar de varkens zitten. Dus de rekensom is heel erg snel gemaakt. Voor de ondernemer is het economisch rendabel. De kostprijs wordt lager. En het varken wordt er ook nog beter van. En dat vind ik de mooiste uitdaging als onderzoeker. Dat we iets kunnen betekenen voor het varken. Dat het varken er vrolijker van wordt. Als die twee hand in hand kunnen gaan, dan hebben we heel veel bereikt.